Gratis kinderopvang werkt echt, blijkt uit onderzoek. En toch stopt het. Dit mogen we niet verloren laten gaan, dus we moeten hier verder mee gaan. En verder in deze uitzending. Tankwagen lekt, maar niet wat ze vermoeden. En campings in de problemen door natheid. Goedenavond. De gratis kinderopvang in Sas van Gent, Ede en Heikant is een groot succes. Uit 2 onderzoeken blijkt dat iedere euro die erin geïnvesteerd wordt dubbel en dwars wordt terugverdiend. Letterlijk, elke euro levert 1,5 tot 2 euro op. En het is ook goed voor zowel ouders als kinderen. En toch stopt het binnenkort. Het geld is op. Gooi hem in de lucht. 1, 2, 3. Nu jij. Gooi maar in de lucht. Wauw! De statie in Sas van Gent. Een van de plekken waar de proef met gratis kinderopvang is. Tot juli, want dan is het geld op. Dat vinden alle medewerkers teleurstellend. Want de gratis opvang voor alle kinderen, dus ook van ouders die niet werken, doet veel goeds. De stap naar de basisschool is zoveel kleiner als kinderen hier al vroeg beginnen. Ze leren ons kennen, we zorgen voor een vertrouwensband. Ze leren de kinderen waar ze mee in de groep kennen. Ze leren zich hier veilig voelen, waardoor ze sneller tot ontwikkeling komen. Waardoor ze later ook weer sneller het stukje onderwijs op kunnen pakken. Je zorgt letterlijk eigenlijk voor een goede start. Ja, een hele goede start. De proef is hier omdat veel ouders in de grensstreek kiezen voor Vlaams onderwijs. Dat is daar vanaf 2,5 jaar gratis. Er liggen nu 2 flinke rapporten waaruit blijkt dat de proef hier veel oplevert. Iedere euro die geïnvesteerd wordt levert 1,5 tot 2 keer zoveel op. Dat komt omdat gratis opvang zorgt voor meer kansengelijkheid voor kinderen. Het voorkomt een deel van de kosten voor jeugdzorg. Ouders werken meer. En er is een betere balans voor ouders. Een positieve uitkomst en toch stopt de proef. De regio betaalt die grotendeels zelf en het potje is zo goed als leeg. Vooral voor de kinderen van niet werkende ouders, die nu ook gratis mogen komen, is dat een teleurstelling. Nou, dat is wel echt een gemis, want de eerste 1000 dagen voor kinderen zijn ongelooflijk belangrijk. En als je ziet welke resultaten wij halen hier met de kinderen, ja, daar moet daar aandacht voor komen. Aangeschoven is verslaggever Zorg en Onderwijs Marieke Kerklaan. Ja, Marieke, positieve resultaten, maar het geld is op, dus het stopt. Hoe erg is dat? Je zag het inderdaad al in het filmpje. Het is goed voor de ontwikkeling van kinderen. Maar het betekent ook iets voor de ouders en voor de economie in Zeeland. Daar heeft de HZ, onze eigen HZ in Vlissingen, onderzoek naar gedaan. En wat blijkt, 29% van de ouders gaat minder werken als die gratis opvang stopt. 19% brengt het kind naar de Belgische opvang. En 13% stopt met werken of studeren. Ja, en dat scheelt natuurlijk de Zeeuwse en dus ook de Nederlandse economie heel veel geld. Ja, nou loopt er ook nog een ander project bij de kinderopvang. Stopt dat ook? Ja, dat loopt iets langer door, tot halverwege volgend jaar. Dat zijn de startgroepen in de regio. En dat gaat echt specifiek om de peuters. Maar dan is het geld ook daarop. Ja, en de regio had natuurlijk gehoopt op een soepele overgang naar gratis opvang in heel Nederland, zoals dus ook in de regio. Maar dat is dus niet gebeurd. Ja, Den Haag heeft eigenlijk het een beetje laten liggen. Zitten ze daar dan zo te slapen, daar in Den Haag? Nou, slapen misschien niet zozeer, maar treuzelen ze zeker wel. Want ze ijveren hier in de regio al heel erg lang voor. Maar Rianne Vons, die je net ook in het filmpje zag, die laat het er niet bij zitten. Ze gaat opnieuw naar Den Haag, nu met deze 2 rapporten onder de arm. En dan hoopt ze opnieuw om steun en eigenlijk ook hulp, zodat er toch nog een soort vervolg kan komen. Maar in ieder geval die gratis opvang in die 3 locaties, die stopt voorlopig. Dankjewel, Marieke. Een grote opstopping vanmorgen op de A58 tussen Heinkensand en Goes met lange files tot gevolg. Een tankwagen en een personenauto waren op elkaar gebotst. En er lekte vloeistof uit de tankwagen. Daarom werd ook de brandweer opgetrommeld. De snelweg is dicht geweest vanaf ongeveer 20:30 tot 10:30. Toen was duidelijk dat de vloeistof die lekte gewoon regenwater was. De auto was bij de botsing over de kop gevlogen. De bestuurder is ter controle naar het ziekenhuis gebracht, maar leek in orde te zijn. Ja, een dichte snelweg, dat zorgt natuurlijk voor overlast en ook voor klein leed. De groepen 3 tot en met 7 van basisschool 2 Master Chameleon uit Oost-Soeburg waren onderweg naar de Efteling. Maar na 1,5 uur stilgestaan te hebben, zijn de bussen omgedraaid en teruggegaan.
Ja, we waren allemaal heel erg geïrriteerd omdat we zeg maar, je kon niks doen en je zat vast in die bus eigenlijk. Wat hebben jullie dan 1,5 uur lang gedaan in de bus? Liedjes gezongen en we hebben spelletjes gespeeld. Zoals jullie misschien weten zijn wij van die omgedraaide school in Soeburg. Dus we hebben de schoolreis ook maar omgedraaid. Er was een hele lieve ouder die gelijk voor ons is gaan bellen. En zij heeft geregeld dat we vandaag nu naar de speeltuin konden. Dus dat is echt heel fijn. Maar ja, een speeltuin is geen Efteling. Zelfs niet als er frietjes voor je gebakken worden. Maar er is ook goed nieuws. De Efteling is ermee akkoord gegaan dat de school op een andere dag komt. En dan is het dus gewoon een kwestie van omdenken, want zo heb je zelfs winst behaald. Ik zit in groep 7, dus dat betekent dat het eigenlijk vandaag mijn laatste schoolreisje zou zijn. Maar dat is niet gebeurd, want dan mag ik nog een keer. Dat vind ik wel heel leuk. 3 van de 5 huurdersverenigingen van de Zeeuwse woningcorporaties zijn tegen de voorgenomen huurstijging. Ze maken zich vooral zorgen over de huurders met de laagste inkomens. Als je ziet dat de laagste inkomens eigenlijk het meeste of de hoogste huursverhoging krijgen, 5,8%, die worden weer het hardst geraakt. Daar maken wij ons zorgen over. Door de stijging is deze groep enkele tientjes per maand meer kwijt. Maar elk tientje voor de huurders is meegenomen. Als je een tientje of 20 euro in een week meer te besteden hebt, dat zijn toch eten wat je daar voor je kinderen en voor iedereen op tafel kan zetten. En dat vinden wij veel belangrijker dan de huur. Mensen kunnen alleen individueel bezwaar maken tegen de verhoging. En deze huurdersverenigingen zetten daarom een standaardformulier op hun website. Regen, regen, regen. De afgelopen weken was het kleddernat. De komende tijd lijkt het wat droger te worden, maar vooral campinghouders en campinggasten hebben nu nog last van natte voeten. Het was flink drassig. Wij zitten hier wel aan het laagste punt, dus er stroomt wel wat meer water hier naartoe dan aan het eind, waar het wat hoger is. Maar eerlijk gezegd is het beperkt gebleven tot een kleine cirkel hier voor de tent. Inmiddels is het zonnetje weer gaan schijnen, maar het gras hier is nog steeds hartstikke drassig. En heel veel campinghouders hebben daar al weken last van. Kijk, als u nu zo kijkt, denkt u het valt wel mee. Maar op het moment dat er een camper komt van pak een beetje 7, 8 meter... en die denkt ik rij even hier dat groene gras op, dan zakt hij tot zijn as weg. En dan hebben we een groot probleem, dan moeten we met de trekker eruit trekken. En zo erg is het eigenlijk, ja. En zo erg is het bij camping Duinrand in Oostkapelle nog nooit geweest. De afgelopen 6 weken was het alleen maar nat en werden de campers met rijplaten op hun plek gezet. Iedere keer heb je 1, 2 dagen en dan denk je het gaat de goede kant op. En hoppatee, dan valt er weer een keer 20, 30 millimeter. Het zonnetje schijnt nu, als het goed is blijft hij ook even. Is dat een opluchting? Dat is een hele grote opluchting. Daar slaap ik weer beter van. Het draaien van de start- en landingsbaan van vliegveld Midden-Zeeland zorgt voor veel vragen, vooral bij omwonenden. Komen er nu grotere vliegtuigen? Extra geluidsoverlast? Moet er boerengrond worden onteigend? Gisteravond werden die vragen beantwoord. Zo'n 30 mensen waren afgekomen op een informatieavond gisteren in het restaurant van vliegveld Midden-Zeeland. Die wilden alles weten over de plannen met de start- en landingsbaan. Die ligt nu nog oost-west. Maar om niet meer over recreatiegebieden te hoeven vliegen, wil de directie de baan 22 graden naar het zuidwesten draaien. De hoofdzaak voor het draaien van de baan is om meer veiligheid, de nadruk op meer veiligheid ten opzichte van de recreatiepark hier naast ons. En economisch? Economisch heeft het voor ons geen voordelen. Het draaien van de landingsbaan is een maatregel waar al jaren over wordt gesproken en waarover iedereen het eigenlijk wel eens is. Het staat zelfs in een provinciaal beleidstuk, de Zeeuwse omgevingsvisie. Maar toch zijn er nog veel vragen over. Wat doet het vliegveld als het draait met Leeuwendorp? Het gaat draaien, maar in hoeverre komt het over Leeuwendorp heen? Nou, vooral natuurlijk om te kijken of we door die verdraaiing van de baan nog andere geluidsoverlast zouden krijgen. Meer of minder, of hoe dat in de toekomst eruit gaat zien. Er waren ook een paar politici gekomen. Vooral de BBB was bezorgd over het verleggen van de baan. De boeren die hier nu actief zijn, die moeten toch naar elders toe. En ik heb vanavond ook begrepen dat eerst vrijwillig wordt gesproken. Maar als het niet vrijwillig lukt, dan wordt het toch gedwongen onteigend. Nou, dat gaat er bij mij niet in. Vliegtuigen zwaarder dan 6000 kilo mogen nu nog niet starten of landen op Midden-Zeeland. Maar de vliegvelddirectie wil daarvan af. En ook daarover zijn veel vragen. Ja, ik zit er wel over te denken van,
gaat het allemaal wel zoals ze vertellen. Misschien toch zwaardere vliegtuigen, bent u daar bang voor? Ik denk het wel. Ja? Ja, want ze hebben dus wel een nieuw bestemmingsplan aangevraagd. Dus misschien ook wel inderdaad dat achter de komma wat groter gemaakt. Het gewicht van het vliegtuig doet er niet toe, maar het geluidscertificaat noemen wij dat, geloof ik, die ondernemer. Waarmee je dus eigenlijk de hoeveelheid geluid die je per jaar mag maken en het aantal vliegbewegingen beperkt. Dus dan maakt het niet meer uit welk toestel je eigenlijk doet. En er zijn door de lengte van de baan en de aard van de baan zijn er toch wel flink wat beperkingen. Die 6000 kilo speelt volgens mij niet zo'n rol meer. Dus u heeft niet de angst dat hier DC-10's of Boeings neer gaan komen en weer gaan landen? Dat lijkt me buitengewoon sterk dat er gaat gebeuren. En dat is ook zeker niet de bedoeling van de vliegvelddirectie. Tevreden over deze avond? Ik ben uitermate tevreden, zeker omdat op een goede manier overal antwoord op kunnen geven. In september neemt de Provinciale Staten van Zeeland een besluit of de plannen voor het vliegveld doorgaan of niet. Er was flink wat zon vanmiddag, af en toe een paar stapelwolken. En ja, over regen hebben we het al gehad, deze uitzending. Vandaag bleef het eens even lekker droog. Het werd 17 tot ruim 18 graden. Vanaf morgen een wat langere droge periode, maar de temperatuur daalt wel. Morgen een graad of 13 en vrij veel bewolking. Eind van de week en in het weekend, dan wordt het weer een stuk warmer met 20 graden. Tot zover Zeeland Nu. Blijf op de hoogte van het laatste nieuws via de app en de website. Vanavond bijvoorbeeld rond 9, dan wordt de naam van de nieuwe burgemeester van Middelburg bekendgemaakt. In de gaten houden dus, die app. Een hele fijne avond.